Welkom bij dit programma van Omroep Friesland. Het is de eerste in een riege van Friesland Docs die wij weer het komend jaar uitsturen zullen op Sneun en Snijn. Ik op Nederland 2. Een mooie riege. Ik had de laatste jaren knap om mij werken en dat is best aardig. We zitten hier in Hotel de Galemedammen. Dat is wat een ruimte. We hier graag boeten zitten willen, maar vertrouwend waren net al hier. Maar Hotel de Galemedammen, dat is al een heel oud hotel. Je ziet vroeger een boerderij en die had ze tot ombouw tot hotel. Dat is in 1944, in maai in 1944 is er helemaal oudbaand. En daarna is er nog 2 keer weer opgebouwd. En nu is dit mooie etablissement hier te plakken aan. De Galemedammen, een van de mooiste plakken van Friesland. Want de Hegemermar en de Fluizen komen van die kant. En dan gaat even verder de Tronne Staven over de Morra heen langs Himmelum. Nou, prachtige locatie is dit waar we even zitten. En er komen eigenlijk altijd wat te min mensen in dit hotel te lonen. Net dat ik daar reclame van mij wil. Maar ik vind altijd dat je op dit plak zit. Want daar zie je de oude W.J. Dijk. Die zie je vroeger op het bordes. En die schilderen de skippen al die je langskomen. En daar had er een boek van maken. De schoonheid onder binnenschepen is binnenkomen in de 60er jaren. En ik zou het nog maar eens lezen als ik hem weer goed. Nou, dat hebben we al hier gehad. Dit is een hele aparte uitzending, dat wel. Maar die gaat om mij. Ik ga namelijk op bij Omroep Friesland, want ik ga mijn pensioen, de pensioengerechtigde leeftijd. Op dat ben ik juist exact 40 jaar begonnen bij Omroep Friesland. Dat betekent dat ik juist nog een mooi jubileum heb. Nou, het leek mij mooi om dan eens even te zien wat is er in die 40 jaar al je bad. En vooral, wat heb ik in die 40 jaar verkeerd in. Dus zit hier een jonge meisje aan mensen die mij wat verkeerd in hebben. En ik begin bij Sikko Heldoorn. Hij was deputaire in een gruttal jaren in Friesland. Hij is nu waarnemend burgemeester van Dontimadiel. Waarnemer, dat betekent dat je dat net blijven? Nee, dat betekent dat je een bepaalde periode, je hebt het praten over de bestuurlijke takken van die gemeente, daar binnen als burgemeester. Maar verder moet je ook krijgt zo'n burgemeester dat wezen als in Else gemeente en voor Else niet. Ja, maar vertaald is het zo dat die gemeenten al hier bij elkaar komen, dan wordt Waanders gewoon de burgemeester van wat is Friesland en dan mag je weer op zo de meter. Nou, dat wordt een kortere bocht, want de gemeente hier van Dontimadiel is direct nog niet uit of ze dat wel willen dat bij elkaar komen. Maar het rent weer aan als er een oren situatie ontstaat. Ik zal daar net meer op praten. Wij praten over een jongetje, 89, want toen hebben wij beide heel iets verschrikkelijk fouts gedaan. Ja. Ik zie het beneden in het provinciehuis en te wachten op dat de collegevorming van provinciale steden dat klaar weer. Ik zie het te wachten. De oude kranten wie er net, waarom weet ik net, maar ik zie het er beneden. En dan komt ineens Sikko Heldoorn naar beneden stoven in de site van of het nou zo is, ze willen dat aan de Partij van de Arbeid, dat aan het CDA en dat aan de VVD en dan komen we dit en dit en dit. Nou, toen zei ik van, dan zoek ik het zo ongeveer. En je bent volgens mij 4 of 6 keer naar boven geweest, dus wij hadden gerne dat college maken. Ja, nou het is slimmer. Het begon eerder. We hadden onderhandelingen door een nieuw college. En op een juni, tijdens die onderhandelingen, weer een schorsing. En ik ging net goed opletten en net in de gaten dat de Partij van de Arbeid en de VVD-delegatie, die weer bij elkaar in een fractiekamer stapt. En die weer op een van de belangrijkste onderdelen wie die eruit komen. CDA en VVD. Sorry, CDA en VVD. Ja, de Partij van de Arbeid. Nee, daar ben ik bij. Nee. En die kwamen waarom? In die geerkomst. En die zeiden, nou, we hebben op dit en dit punt eruit. Nou, daarna was die geerkomst weer schorst. Maar dat weer een klap. Dat betekende eigenlijk dat wij als Partij van de Arbeid uit het college lezen zouden. Ik wist net met hoe ik het hebben moest. En nou, normaal praat je natuurlijk over mijn je fractie. En dat gebeurt zelfs ik. Maar ik wist zo vreselijk van slag hoe nou verder. Ik weet het niet wat het onderwerp wie. Maar wie toen heel wichtig. En toen had ik de oren daar morgens alle oorspraken oors zijn. En toen heb ik Elke Lok gebeld en ik zei, was u hier wel komen? Want ik weet niet hoe het verder moet. Nou, dat is natuurlijk buitengewoon ongebruikelijk dat een bestuurder, een politicus, een journalist belt. Nou ja, en van u beiden... Maar Wollingen, mij verstaan natuurlijk. Maar van u beiden ja, treden we daar eigenlijk buiten de mores. Want ik als journalist en Elke wie er altijd heel zuiver op en fel op, zodat ik net wan. Maar toen is hij morgens bij mij komen en toen hebben we dus een aantal scenario's terugpraten en daar steeds in contact door hadden. Dus helaas is het wat minder onschuldig dat ik even op een gong een vraag steld ha. En ja, we hadden daarna nooit meer kunnen praten, mijn orenmeisje, want dat is toch wel heel apart. Maar te Gerrit amper, want we schamen ons daar natuurlijk, dat we dat soort dingen hier. Ja. Ja. Want wie er in jouw eigen partij net mensen die dat goed aan kennen hier? Ja, want daar praat ik dan verder mee.
En daar vertel ik natuurlijk net mij dat ik tussendoor dit soort contacten hier. Maar het is altijd in je werk goed om wat een krinkje om je heen te hebben van mensen weet je eens even mijn spiegelen kennen. Maar het was op dat moment wel een heel bijzondere situatie. Ja, maar hier krijg je aan kennen als de Partij van de Arbeid nou, stap maar op. En die CDA en VVD die redden er maar mee. Ja, nou ik denk dat als je in die strategieonderhandelingen zijn hiest, dat is de beste opstappen, dat ik het nog die hier heb. Ja. Ja. Geen goede adviezen, jongen. Dat is, ja. Maar hoe is het eigenlijk met het college beteerd? Ja, het is, net als mij, is dat het college West, waar ik... Piet Bijman, Sien Jansen, ja. Gerard van Klaveren, Bertus Mulder en Joop. Ja, dat was op zich een heel plezierig college. Ja. En inmiddels Ed Nijpels, denk ik. Luc Hemmers, wie toen al fot. Ja, en ik ben voor het eind van het college ben ik voortgegaan en burgemeester in Opsalon. Ja, nee, maar dat snap ik wel, maar dat je daaruit woont. Maar ik bedoel, maar had dat college wel werken? Had dat naar jouw zin werken? Ja, wie een goed college. Ja. Oude jongens je vergeet het te zeggen, dat Geert van Klaveren er ook in ziet. Ja, nee, dat zei ik al. Nee, het wie qua collegialiteit, wie dat een plezierig college. Oké. Ja. Maar hij let er wel eens naar van, ik had dit heel een verkeerd in. Ik ga met die lok praten, maar ik misschien op mijn oren meesten praten. Maar. Nee, want dat dient niet al. Ik wie echt net benauwd. Dat is de misbruik van meidjes zoest. Ik hier wel tocht, dat is tot misschien weger je zoest. Omdat dat altijd heel zuiver wiest. Ja. In journalisten en politici zijn geen vrienden. Ja. Nou, dat is ik zo. Ja. Dat is altijd de moeilijkheid. Je komt in je werk, meestal zien dan denk je van, nou, er is ook wel wat meer vreugde wezen voor. Ja, maar dat ken het. Nee. Maar ik vreeg me wel zo, waarom stoot die in haast? Ik vond het zo nieuwsgierig om er helemaal tussenin te zitten. Ik ben nooit politicus. Ja. Nee, maar ik begreep niet wat hij stuk nee is toen ik bij vregen. Ja. En waarom had je toen wel dienen? Omdat je een aardig vent bent. Ja, want dat telt het meest in de politiek. Dat is, dat zei de Partij van de Arbeid nog, doet ze Johannes Kramer in het bestuur nam hier. Het ging net om FNP, maar Johannes is haar, dat komt goed met werkje. Ja. Nou, dat is dus wel belangrijk in de politiek. Dat is, Maar ik had lettertocht, het is helemaal niet de bedoeling West, maar ik lettertocht het wel een gouden greep West wie. Want mij terug die regisseert, moest ik een bepaalde bocht maatje. Nou, als ik die bocht maken hier, dan wie de journalist bij uitstek West-Friesland die bij Del sabelen hier. Als het net bij Belutsen wist. Ja. Maar dat heb ik me letter pas realiseren. Ja. Dit is dus een teken van de machtspositie die je soms als journalist een hakken en ik zult nooit werd waan. Sikkel, bedankt dat je hier even kwam bent om dit te vertellen. Doe maar nog langer het werk. Maar ik zou een verhaal vertellen en daar zou ik beginnen, deze uitsturing van. Vroeger moesten wij naar het streekplan. Er was een discussie over. En toen kwam een staatssecretaris, Schaefer, die kwam hier naar Balkta. En toen ben Griet en ik daarheen reden en toen reed u een man om een brommerke voorbij. Ik zei, tje, dat is dat jonkje van Sudergoor. Dat weer Sikkel Heldoorn. Doe weer er al bij. Dank u wel. Dan zullen we het nou even naar het belangrijkste wat Friese journalisten altijd mij zitten. En dat is de Alversterentocht. Ik zou Henk Kroes vragen willen om hier even aan tafel te scoren. De Elfstedentocht, daar hebben wij natuurlijk hele mooie dingen mee. Henk Kroes had een aantal jaren ijsmaster West van Elfstedentocht. Had letterlijk voorzitter West van Elfstedentocht. Henk Kroes, die wie eerst directeur van het Friese Geer. Eerst bij de provincie, maar letter van het Friese Geer. Het prachtige verhaal verteld door naartoe. Ze het net door haar. Ik wil mij over 6 februari, jongetje 96. Weet je het nog? Ja. Ja. Je had vlokt. Oh. Nou, dat weet ik net meer. En je jaren als goed journalist, als Henk Kroes vlokt, dan jij de hinder gaan. Ik bedoel, hij ziet het bij de CDA-fractie, notabene in de steden, om hun te zeggen hoe het al moest. Hij vlokte. Hij was zo verschrikkelijke lulk. Weet je het nog wel? Ja. De Elfstedentocht van 16 jaar, die trok je kennen hier. Die net trogong. Ja, die net trogong. Ja. En nu wil ik eigenlijk weten waarom die net trogong is. Ja, dat is. Ik heb nou nog eens een keer de kranten erop nalezen van hoe ziet het nou krijgt. We hebben een hele lange winter gehad in 96. Het weer begin december dat het al begonnen is te vriezen. 16 jaar. Ja. 16 jaar. Ja. En het weer in 95 is het al. We hebben 2 maanden winter gehad. Maar het weer een hele vreemde winter, maar een hoop harde wind. En net volle frost, maar wel trogingen. En daar waren ik flink reed rijden. En zo hebben we de opgang maken naar
begin februari sta. Eerst voor Taiwan en toen kon het wetten vriezen. En ik wie nog bot ijsmaster. Ik wie daarvoor wie ik voorzitter worden. En ik wie nog heel bot dwaande mij dat ijs. Piet Venema wie ijsmaster. Maar hier niks te zeggen? Jawel, ja, uiteraard. Maar ik bemoeide mij er nou wel mee. Ik wie er nou net los van. Nee. En ik weet nog wel dat wij together door douane winnen en op snijden de morgen dachten van jongens, dit komt klaar. En ik ben heel enthousiast naar die vergadering gingen. Zelfs Brandpunt ging mij en ik kwam een heel positief verhaal daar. Ik denk, dit is klaar. Ik hier Luc Hermans bellen en alle orenhotenmethoden en die zitten al te wachten. Want wij zoen de halve sterrentocht, ook konden je mij mee betekenen. Dat wisten we doen net. Nee. Maar, en toen gaande die vergadering, toen de rayonhaden met hun beruchten kwamen, toen zak het iedere keer meer voort. En aan het eind van de vergadering wie het ijs van, nou, dit kan het. Maar ben je net door de sneus dat die tocht in Staveren naar Enkhuizen gong is, met z'n volle mis? Dat weet die Snijs, ja. Nee, dat het dus net. Nee? Ja, misschien op achtergrond, maar dat speelde net mee. Het wie net, het koer gewoon net. Ja, maar het hier best kennen. Achterhouden, ja. Achterhouden had elke niet ingelicht. De TZ Jongs, hij vlokt. Dat is, Nee, maar doe weer daarna, ging het ging volle meer te vriezen dan de waarsvoorspelling. Dan verzijn we. Dus het zette voller terug. En dat terug zette het ijs wel aan. Maar omdat wij die snijbijen bij Westien, doe zo volle druk erop laai, wie het ijs net te doen om die thesis al bij bijen te komen. En we hadden de ondervinding dat je net besluitvorming kennen door individueel de rayonhoofden te bellen. En wat wij doen een fout maken is, eens zien we weer een vergadering uitschreeuwen maken. En als we die vergadering uitschreeuwen, dan hier het mogelijk aan het eind van de week wel kennen. Nou, en dat ziet mij verschrikkelijk de weg. Ja, maar wat je nog vertellen is dat formalisme dus een halve sterrentocht zien horen kan. Nou, dat zou ik kennen, ja. Ja, maar vooral dus de complexiteit van de besluitvorming. Al die mensen maar erbij waren. En er lijkt toch wel een allemachtig grote druk van boeten op die hele besluitvorming. Als je zorgt wat er allemaal op aankomt. En als je dan voor een tweede keer bij me komen en voor een tweede keer denken van het zou wel terug in kennen. Die druk lijkt erop. Kon je maar vrij besluiten, dan hier je daar volle minder last van. En dat zie het mij verschrikkelijk dwars, want het hier waarschijnlijk wel terug in kennen. Ik ben er net wist van, want de rayonhaden hebben het net yet. Maar dat zie het mij allemachtig dwars dat het net slag is. Achteraf, jongen, ben ik verschrikkelijk blij dat het zo is, want toen hebben we in zo'n een formidabel feest gehad. Dus achteraf is alles hartstikke goed komen melken. Ja, maar dan is het niet je letter. Dat is, ja, maar 84 weer prachtig en 86 weer niks meer nog. Nou, dat weet ik niet. Ja, lang net de manier waarop, dat hele feest. We zitten eraan, jonker. Dat weer hartstikke mooi. Ja, hè? Elk heeft zijn eigen beleving, Rijn. Ja, wat nou wel zijn wordt is, een aantal jaren hebben we toch weer veroost van ze doren net meer dan half sterren toch uit te sturen. Kleert er mij zien. Oh, daar ook net in. Zou je ernaar van het ken inderdaad net? Nee, het ontnota, wat er ontnota west, het koert net. Nee, absoluut net. Waarom ben wij zo wild alle jaar in Nederland als het gaat om de organisatie van alle sterren, toch? Nou, ik denk toch de spanning van gaat het wel terug, gaat het net terug. En elke keer werkt ik mee, elke keer stiet op dat ijs, elke keer net zijn eigen beleving. En elke keer wil graag meedoen. Of als je nou reetreader bent, of je bent vrijwilliger, of je stiert aan de kant, of je hebt mensen in een huis. Er zijn zoveel mensen bij belutsen die het allemaal op een of andere manier in die spanning zitten willen. Nou, en die besluitvorming daaromheen, dat is natuurlijk, ja, dat is prachtig. Prachtig? Ja. Het is een heel mooi spul. Ben je daar benauwd van? Dat is, Ja, aan de ene kant wel. Aan de andere kant dat het slagen, dat is fantastisch. Ik bedoel, daar mag ik een beetje spanning zetten. Oké. Ja. Het meest ongelukkige in Elfstedentocht is dat je hem nooit rijden had. Nou, ik ga in 63 maar rijden, maar voor de rest heb ik inderdaad nooit rijden. Nee. En toen ben je er net aangekomen. Dat bedoel ik. Dat is, nee. Ik heb een kruisje gekregen bij vergadering. Een kruisje gekregen bij vergadering, dat vind ik heel mooi. Hey, Henk, bedankt.
Wat wij bij Omroep Friesland altijd verkeerd in hebben, dat is dat er een praatprogramma is, dan komt er altijd een jonkje met een gitaar. En die had een liedje. Eigenlijk is dat net toepasselijk, maar ik had dat net verbrekken willen, dus hier komt ik een jonkje met een gitaar. Het is trouwens wel collega Gurbe Douwstra. En Gurbe Douwstra die zal een lied zongen en dat had ik hem vregen om dat te doen. Bart Kingma had uiteindelijk de tekst schreeuwen. Maar het gaat op de muziek van Old and Wise van de Alan Parsons Project. Dat vond ik in de tijd altijd 4 het mooiste nummer. Gewoon Cambuur die ging op Utrecht naar het voetbal. En in de bus zong Coco Hoekstra het lied van Old and Wise. Op een veromreis zong Cambuur nooit. Gurbe Douwstra met het Frieske Old and Wise. Safiros ben ik wij drikke ken. Zorg ik dat ik niet alleenig ben. En om wat ik hier verliet, word ik nog wel kwijt. Ik deel nog al mijn lok maar in mijn liefde en mijn strijd en assen. Ben ik oud en wies, zal het zoer me net meer smijtje, ken de storm me net meer rijtje en assen. Op een diezere dag, maar is vreugd hier stof vreugden, dan wist het al, dan wist een vriend van mij en mijn eigen luchtje in het gries. Dan ben ik oud en wies. Safiros mijn eer wij drikke ken. Zorg ik dat ik niet vergeten ben. En om wat me juist verliest, wil ik één ding nog wel kwijt. Jem had altijd wat lok bij jem in jem leefde en jem strijd en assen. Ben ik oud en wies, kende jest me goed vermijdje, want de storm zal me net rijtje en watast op een diezere dag. Daar is vreugd hier stof vreugden, onthoud dan goed, dan wist een vriend van mij als mijn eigen dagje in het gries. Dan ben ik oud en wies, Safir als mijn eer wij drikke ken. Dank u wel, Gurbe. Dank u wel, Bart. De volgende man die aan tafel komt is Hilke Speerstra. Die zit hier vlakbij. Zou die hier even aan tafel komen willen. Hilke Speerstra is een van mijn allereerste bazen geweest. Maar het goed aanschouwen, ja. De microfoon praten best toch net wend, want ik ben een schreeuwend journalist. Dit was mijn allereerste baas, Nij Frederik Dam. Die was bij de Dragste Kranten mijn baas. En toen kwam Hilke Speerstra, eigenlijk ken ik net hoe bazen, maar Hilke Speerstra wie wel aardig, jongen. De meest merkwaardige figuur die ik ooit kent had. Het weer winterig en ik weer met de bus van Drachten naar Assen. En daar wie het kantoor en daar wie Hilke aan de gang en dit en die rom maar om en die rom maar om en die rom maar om. En het weer een oer of al. Hij zei, kom mee! En hij sleurde met mij in een auto en we reden in één keer naar Jorwert. Jorwert, daar wie het Friese kampioenschap reetrieden lange baan, een heel vreemd baantje, 350 meter. Hij leert de auto op het parkeerterrein staan met brandende motor. Hij rond naar de baan en hij roept, zien Jacobus de Vries, doe eerst naar de Belkopers. En toen dacht ik, hoe had je daar weten dat Kobus op dat moment naar de bel ging? Ja, de bel van de eerste ronde komt in elk lippen en dat weer doe bij Kobus. Hij weer op sterren naar de, ik zit niet eens van me. We hadden het net repeteerd. Nee. Ik zit het nog van me, de beelden, ja. Ja. Kobus de Vries, ja, prachtig.
Goed, dat weer bij Schuttevaar. Hielke Speerster was later hoofdredacteur van de Ljouwerter Kranten. Want ik ga eerst bij een Nijsblad werken, toen bij een Weekblad, toen bij een Maanblad, bij de Koninklijke Nederlandse Gymnastiekverbond. Ja. Toen kwam ik bij de Omroep en ik dacht, ik wil ooit nog een keer bij een Dijkrant. Dus op een gegeven moment heb ik gesolliciteerd bij de Ljouwerter Kranten. Maar je moet je voorstellen wat er gebeurt. Ik krijg een telefoontje van die man Hielke en Remmer Mulder, die willen even praten met die in Oudschouw. Dus ik op een fiets naar Oudschouw, Hotel Oudschouw, ik ben in Oudboorn en daarheen. En toen zijn die mannen en eigenlijk vinden wij het net leuk dat je zo solliciteerd hast. En toen dacht Hebben dat zijn? Ja, hij hem zijn. Ja, dan hebben we er weer iets sprutsen. Ja, want ik vond hij een goede jongen. Ja. Net alleen een gewone aardige jongen, maar ik een goede jongen in de journalistiek. Ik denk, en dit moet net wezen. Er zijn van die jongens die vliegen maar een sneltreinvaart door de journalistiek. Als de Thalys vliegen ze van de ene groep naar de andere groep. En dan ben ze in ieder 40 op de top van hun kennen. En dan worden ze chef of hoofdredacteur. En als dat dan misleert. En ik wil wel geen chef worden, ik wil gewoon werken. Ja, maar het ging om een chef. Okay, ja, dat weet ik nog wel. Ik denk, dit moet net wezen. Want als het misleert, dan krijgen ze al die oren in de journalistiek. Dan worden ze hoofdcoördinatie, weekendbijlage of zo, om er maar een vak te aan. En dan rekken ze nooit weer kwijt. En het is zonde van het talent. Wij moeten die elke lok eventjes der groeien en bloeien laten dat er zijn talenten lezen. Dat is het snelle organiseren van radio en televisie. En ik heb goed gehad. Wees nou eerlijk. Ja, ik kon nergens meer heen. Ik wil nog sterker zeggen, als ik jou trouw, wat voor pensioenregeling ik wij verplicht worden moest om hoofdredacteur van de Ljouwerter Kranten te worden, dan zoekt hij direct ondernemen. Ja, als mijn rechter en mijn linkerhand. Ja. Okay. Ja. Ja, want zulke mannen kennen we ook in Friesland. Ja, maar dan maken we dat eens gaan. Want door best crackers bij mij is dat de journalistiek net meer is wat dat vroeger weer. Om dat maar even te zeggen. Dat zou ik net bij wezen. De journalistiek is... nee, de journalistiek is beter dan vroeger. Ja? Ja. Ik doe het in elke minuut te zitten. Ik vind er een hele hoop goede jonge vaklui. Vroeger hier een hele hoop mis. De journalistiek is er net minder om, maar de lezer die heeft de volle noten op een zang. De volle ingangen van orenmedia en de journalistiek erin zat wel aan de beleefde voeten. Maar ik vind het kwalitatief, zeker bij de kranten, is net volle minder. Ik ben net een cultuurpessimist op het eind van de rit. Zo. Nee. Maar het is al in 140 tekens en dan was het in het brabbelen. Dus maar als de meesten net meer lezen, hoef ik net meer schreeuwers te hebben. Nee, er is een beetje ruimte voor een goede journalistiek. Omdat, we kennen het verhaal van de adverteerders en van de abonnees die bedanken. En, dus een heel probleem. Ja. Oh? Ja. Nee, maar wij jaren nooit wat van de Ljouwerter, dus dat is het zo kennen. Dat is een minteken. Ja. Kom op, Ljouwerter Krantenredactie, lid van hem jaren en pak ze aan in deze provincie. Geen vriendjespolitiek, sikkel, maar erbovenop zit. Er is een boek geschreven over de Indiëgangers. Dat is een groot succes aan het worden. Maar wat mij vernuwt is dat net meer aanklank kregen had in de journalistiek. Journalistiek zodat de lezer maar dan zeggen van, daar maar we dan eens even wat aan de waan. Als die mensen dat nou op die manier vertellen. Ja, dat heb ik wel horen. Ik heb net zo te klein door aandacht, daar net van. Dus ik zit je net te klein. Want dan klaar ik even voor die. Oké, doe dat dan voor mij. Mooi, dankjewel. Ik bedoel, het komt nou overal ergens oors bij. Het begint nou al even van, er moet meer gebeuren, Maar die boek wordt net neemt. Oh nee, dat is net zo. Oh. Ik ben uitgenodigd bij al je bedenkingen en komt er bij Grutnijs door Indië en zat het nog steeds. Nijs? Ja, Grutnijs. Hoe doe of nou? Hoe? Wat voor Nijs? Nijs komt er dat er is een Zwitsers-Nederlandse historicus die het als een promoveren zal. Ik vertel je Nijs. Ik ken het goed, alleen nog voor Omroep Friesland. Die komt tot de conclusie dat er geen sprake geweest heeft van excessen, maar dat het één groot excess is. En dat vind ik interessant.
Want ik hoop dat een wissel loopt op de bestuurders die in de tijd dat die al besletten hadden. En net die jongens die het smarrig werk opknappen moesten. Want ik hou van mijn oude vertellers in mijn boek. En dat moet ze afblijven. Het is evident dat een guerrillaoorlog een geweldsoorlog is. Maar wraak en weerwraak, en dat is het geval geweest. Dus eigenlijk is dat grote nijs wat ik nog vertel, is geen nijs voor mij. Maar het nijs komt er al aan en het wordt terug één vandaag en geen maar terug verteld. Misschien is het interessant van Omroep Friesland. Kennen wij wat nijs om in boek. Best, maar ik werk je trouwens niet meer. Nee, dat is het hoor. Wij hebben geen vriendjespolitiek. Nee, wij hebben geen vriendjespolitiek meer. Hey, Skroes nou eens wat? Mondjesmaat. Nee, Skroes nou eens wat. Ja. Mooi verhaal en mooie teksten beziek ik nog eens een keer te schreeuwen. Zo tussen neus en lippen terug. Maar net meer het grote werk. Het meeste hakskreun. Let ik dat zeggen. Dank u wel. Dan bij zo zitten, hè? En dan mij Steven Sterk en Janne Witske de Vries hier even aankomen. Want ja, ik doe nog iets wat eigenlijk helemaal net mij in een programma. Dat is namelijk, er komt Joert een boekje van mij uit, over mijn columns. Hier zitten Steven en hier zitten Janne Witske. Ja, Steven mij daar zitten en Janne Witske hier. Natuurlijk, de vrouw in het midden. Ja. Ik ga het boekje nog net in een jongen. Het heet het erg van Elke. Het gaat over de columns die ik maken ga over trein heel hier. Steven Sterk jouwt het uit, want Steven Sterk jouwt Sint-Wurg alle boeken in Friesland uit in Fries, maar is net zo bekend als de Friese pers, maar dat komt wel heen. Net zo bekend, zei je? Nee. Oh, ik dacht volle bekend. Nee, maar ik lees nooit een advertentie van die. Dat is, nee, dat hebben wij net nodig. Nee, precies. Nee. Oké. Nee. Maar nee, dat boek is, dat heeft dus Joert wordt gepresenteerd elke dag hier. Ik hier het net zo. Is het een mooi boek worden? Het is een heel mooi boek worden. Okay. En ik wil even zeggen van, zo columns ben vaak kwarte termijn, nou, kwarte dingen. En jongen dat die columns altijd heel scherp zijn en vol humor. Het ik altijd wel een diepere laag, een historische laag. En dat maakt dit boek, daar ben ik wies mij, zeg maar, we jou net samen wat doet, dat het, nou ja, dit bloed ik oer. Dus ik jou daar het eerste exemplaar, Elke, alsjeblieft. Dank je wel. Maar ik jou het fort weer fort. Want in die trein heel hier wie Janne Witske de Vries deputaire van Culturele Haardstad, Friesk, Jilt, de recreatie, Paul van Gessel, daar wie ze al je baas over. Nou, dat ben al je dingen met een columnist in Friesland natuurlijk vreselijk geschroeid. Ik heb op een gegeven moment zelfs kreun in een column van zo Janne Witske wil bestaan. En toen ron ik over de tabaksmerk ergens bij het leven voor en toen gong ze niet in de steen en ze zei, ik ben er nou wel, ja? Wist dan wel, hè? Ja, dat weet ik nog wel. Ja. Dus ik jou dit boekje, om het nou eens even na te lezen, als eerste exemplaar. Nou, geweldig. Ja? Alsjeblieft. Ja, dankjewel. Hastrik van Leert, wat ik zei? Van die columns van mij. Ja, want ik koer er nooit omheen. Want Maas Betieten wil ik wel eens net naar de omroep luisteren. Maar dan kwam ik beneden in de keuken en dan hier is huid die column uitprinten. En dan laai die daar op een keukentafel. En dan koek ik net omheen. Nou, dus soms vond ik het prachtig. En dan had ik er ook echt wel wat aan gehouden. En soms dacht ik, nou Elke, mat dat nou op deze manier? Want dan hiek ik zelf mijn eigen werkelijkheid. Hè? En dan moet ik dan nog wel even niet blijven. Dus dat versteurde dat wel eens. Ja. Maar daar had ik me net kwijt aan. Nee, absoluut niet. Ik vond het mooi. Ja. Joost nou alles aan dit soort boeken uit? Nou, jou een heel soort uit als Bornmeer. En dat is... Hielke wie wel heel optimistisch de Friese journalistiek en ik wat minder. Het is ook een beetje een podium bieden. Dit soort dingen moet ik wijzen. Want het betekent net dat een Fries boek of elk boek automatisch goed verkepert. Maar bij jou wel de meeste... nou ja, ik heb wel een druw, zeg maar, om wat te vertellen. Okay. Nou, dit moet er wijzen. Ja. En dit zal ik... wij hoop je al een keer een bestseller worden. Oké, maar dan zijn we best even dwaan. Had je toch al een idee wat de dwaas is, nou? Nee, maar ik wil voor alle besturen die Friesland vanzelf vragen. En dat is prachtig werk, want er gebeurt je van alles.
Maar we zullen het, ja. Oké, wacht eens. Hartstikke bedankt dat je hem dit even dient en dat je hem dit boekje even presenteert. Want dit was mijn laatste ding wat ik dwaan koer voor Omroep Friesland. Ik koer dan krijg even in. Want ik zou eigenlijk graag zien iedereen zeggen, nou, ik hou er nog mee op. Maar Kalmkes bloed nog wel bij Omroep Friesland. Het programma met Johan van der Zee bloed ik nog wel bij Omroep Friesland. En er komen misschien nog wel een paar dingen. Maar ik zou graag iedereen dankzeggen willen voor het feit dat we in deze uitsturing dat alle jaar dwaan komen. Dank u wel. Ben ik oud en wies, ken de jest niet goed vermijden, want de storm zal me net rijtje en waar dan op een diezige dag. Daar is vreugd, hier stof vreden, onthoud dan goed, dan wiest een vriend van mij als mijn eigen dagje in het gries. Dan ben ik oud en wies, zo fier als mijn eeuwigheid ik ken.